Dus, ik ben Wannes. Ik werk als vegan bij Motion. Dat maakt het uit. Ik word ook van de les. Twitter, van de sport bij Presentatie. Ik ga even. Ik ga vooral over sporten. Dat was het plan. Ik ben eigenlijk vorig jaar in mei. Had ik zoiets van, oké, ik moet sporten, dan ik eigenlijk niks. In eind mei kwam Danny Kalders. Die kwam mij af van, ja, is er iemand die een extreem sport wil proberen? En ik had zoiets van, ja, doe ik slot, dus springen. En die kwam toen af met dit. Ja, inderdaad, had ik toen ook. Ik had toen zoiets van, voor. Dus, als je deze ziet, dat is van, wat is dat? Waarom doen mensen dat? En vooral, no way dat ik dat kan. Maar ik had toen zoiets van, goed, ik had dat zo op Twitter, dus iedereen had dat gezien. En ik doe dat gewoon. The workouts will be posted online starting March 6th. Nee, het filmpje is er niet van, ik ben wel volgens van, maar ja, daar je dat niet in. Dus ik heb zoiets van, goed, we doen dat, maar eind juni begonnen, in juli had ik een maand gesport en dan is op verlof gegaan en we waren met nog maanden op verlof. En het was het plan van, weet je wat, we zijn nu bij de Mol van Toe, bij in Bergen. Ik weet niet of dat iemand al gedaan heeft, Mol van Toe is deze het had ook moeten kunnen zonder die maand sport, maar het maakt niet zo heel wat. In september was bal van een burgemeester. Deze plannen worden s'nachts gemaakt na ene, de zaterdag niet staan wel 4. En toen zei iemand van, zeg, kom je eens binnen. Dat is inspiratie. Toen zei iemand van, zeg, als we nu eens van meer naar Antwerpen lopen, kun je iemand meer weet brengen? Ja, toevallig wel. Als je naar Breda rijdt, dan is dat de laatste stop in de schade. Dus ja, van meer naar Antwerpen is 44,5 kilometer, bleek achteraf. We hadden gedacht dat dat 42 was, maar in september het plan gemaakt, in oktober beginnen trainen. En in december voor Music for Life gelopen. Dus ik vond dat redelijk sterk. Ik heb eigenlijk te weinig getraind op het lopen en meer op crossfitten bezig geweest. Nu, wat heeft dat met nerds te maken? Gewoon nu aan. Nerds willen al wel iets anders. Er is uitspringen, underground gaan, wat verder gaan. Nerds, geeks, het is allemaal over dezelfde kant. Willen we bezig zijn met getallen en statistieken, willen we dingen verbeteren, willen we aan hacking doen. Als je iets ziet, willen we dat zelf liefst met duct tape beter maken. Duct tape lukt niet altijd, maar het mag ook wel eens extremer gaan. De long tail, dus ik zie niet of de long neck, maar de long tail, wees maar zeker dat er veel nerds in zitten. En naar de hipsters dan, terug naar het analoge, buitenspelers en back to basics. Nu, als je dat gaat zien, mensen gaan iets beter dan waar we normaal gezien de comfortzone gaan. Back to basics, iets met getallen doen en iets caveman. Nu, om te komen dat we geen gekomen crossfit is al die dingen. Eigenlijk nog veel meer. Crossfit is eigenlijk een combinatie van, het is gewoon fitness. Iedereen kent fitness als een zaal met toestellen waar je vooral op je biceps traint en na 2 maanden ziet het van sport. Crossfit is gymnastiek, atletiek en gewichtheffen. En olympisch gewichtheffen. Ik kan er niet te diep op ingaan. Het is gewoon de bedoeling dat je er fit en gezond van wordt en sterk. Verwacht niet dat je super groot en super breed kan worden, dat hoeft niet. De
de meeste mensen dat er komen zijn eigenlijk heel gewone mensen. Wat aan de fitting constant. Heel veel misvattingen over crossfit. Het klinkt, je hebt straks het filmpje gezien. Ja, het ziet er erger uit dan het is. Heel veel mensen denken dat zo wat Spartacus-actie is. Ja, als moeder denkt dat dat iets met dansen en muziek is, of dat muziek is. De mensen op het werk vragen zich af waarom dan mijn handen open liggen soms. Ik weet hoe dat komt. Andere mensen op de crossfit die zien mij vooral op de grond liggen en puffen. Ik denk altijd dat ik een van die atleten ben die dat slecht een filmpje zagen. En meestal eindigt het zo dat je gewoon tegenkomt en volledig exhaust zijn. CrossFit is veel meer dan dat. Het is een subcultuur, mijn eigen taal. Scores zijn heel belangrijk, alleen maar belangrijk voor jezelf. Het is keihard back to basics en het is uit je comfortzone. Als er iets is, dat daar is, dan is het wel wat. En wat het grootste verschil is eigenlijk met fitness, is zo die subcultuur en die community. Dat vind ik heel belangrijk. Je wordt altijd in een groep. Het is man 10, 15 en je moedigt elkaar aan. Als er ene klaar is, dan helpt je de rest om verder te gaan en om de oefening toch af te maken. Iedereen kan het gewoon altijd mee. En dan eindigt het als dat. Wat dat ook wel gewoon gedaan is. De meeste van die mensen zijn gewoon keihard. Direct. Een van de dingen die belangrijk is, ook voor nerds en geeks, is het eigen lingo. Dit is iets wat de meeste mensen niet begrijpen. Het allerbelangrijkste daarbij, zo een paar termen door elkaar gegooid, is de WOD, of de workout of the day. Je komt binnen en iemand heeft voor u al beslist wat je die dag gaat doen. Dus je komt binnen om 5 uur en er staat workout of the day. Er staan al oefeningen bij, iets met boxjumps, chest to bar. Met je borstkas tegen een bar dat 2 meter hoog zijn. Er zijn makkelijke dingen om te doen, maar dus je WOD, dat is één van die dingen. Kettlebells, dumbbells, barbells, gewichten. Als het maar zwaar is en als je het maar net niet kunt opzetten, nou de tijd gaat dat wel. Een van de leukste oefeningen, je springt tegen de grond en je springt gewoon. Ik wil jullie allemaal uitdagen om dezelfde operaties te doen. Doe er zo bij en het gebeurt. In China doen de agenten de flying burpee. Die, ik weet niet hoe dat exact zou kunnen welke dat zijn. Ik denk dat die, wanneer ze terug op, als ze naar de grond springen, dat ze eerst heel hoog springen en dan op de grond komen en dan heel hoog springen. En dat dan achter elkaar, zodat er een reeks volgt. Een rep is een herhaling, zeker als je fit bij CrossFit is de enige fitnessding, oefening, sport dat je ook in competitie kunt doen. Het is heel belangrijk dat je afgemeten oefeningen hebt en dat elke herhaling telt. Dus het is heel frustrerend dat als je moet optrekken en met je borstkas tegen die baard komen, dat er iemand naast staat en je zegt no rep. Als je dat zo doet, dan kan ik je verzekeren dat je liefst van alles in die gezicht wilt slagen. Zeker in Amerika zijn ze heel fanatiek. Dus gewoon de herhaling, niet correct herhalen. Een pull-up is geen bumper, maar is wel gewoon aan een baar hangen en jezelf omhoog werken. De meeste mensen dat probeer dat ik tot gekomen kunnen dat niet. Ik kom dat nog niet. Dus niet dat ik niet echt moet zijn. Maar ik kan een heel veel zelf. Ja, dus als je dat niet kunt, dan krijg je dan een elastiek dat je in gaat staan. Ja. Als je een beetje tegen dan weer dan heb je genoeg je hebt echt elastiek in alle soorten en maten. Een squat, gewoon door je benen gaan. Iedereen kan dat. Als je zo 10 kunt doen, is dat wel ook. Als je zo 100 kunt doen, dat is al iets minder. Als je 150 kunt doen, dan kun je samen echt gewoon niet meer verder. Scores, alles wordt gewoon opgeschreven. Dus je
doe iets binnen een bepaalde tijd en je doet het zoveel mogelijk binnen die tijd. In 10 minuten zoveel mogelijk keer een gewicht van de grond zetten. Of met zo'n kettlebell zwaaien. Een oefening doen, zoveel mogelijk. Liefst ook een combinatie van die oefeningen dat je reeks doet. 3 keer pompen, 3 keer optrekken, 6 keer pompen, 6 keer optrekken. En zo, zoveel mogelijk. De meeste mensen die crossfit doen weten ook exact hun gewicht en houden dat bij een statistiek. Ik hou dat niet bij een statistiek. Gewoon dat niet disciplinair in. Maar zeker als je ermee begint, je merkt een heel groot verschil als je begint te sporten en na een maand, 2 maanden, 3 maanden, zie je je gewicht afnemen en na een tijd zie je dat terug toenemen. Heel, als je echt alleen maar wilt afvallen, is het heel frustrerend. Want dan focus op je gewicht. Gewoon met de meeste massa krijgen. Dat is de Europese leaderboard van de CrossFit Games en nu. Ik ben eigenlijk een staat van de show. Ben ik best wel trots op. Een van de allerbelangrijkste dingen dat ik op de project bezig ben. Het zijn allemaal oefeningen, door squatten, op de grond springen, je optrekken. Het zijn allemaal, ja, het komt eigenlijk van brandweermannen in Amerika, die dingen moesten doen, maar het zijn allemaal oefeningen dat iedereen kan doen. Er zijn een aantal technische dingen dat je bij Olympisch gewicht hebt, maar verder niks. Heel veel met je eigen lichaamsgewicht. Pompen is er eentje van. Maar ook back to basics. Paleo, dat is paleo weer, dat is voor een andere barcamp. Als je bezig bent met eten en gezond eten, zeker eens checken. Heel veel, de onderste laag zijn heel veel zuivere vlezen en vissen. En daarboven groenten en noten, heel veel. Maar geen brood en geen oliezaad. Het is in theorie als een ander. En het is vooral uit je comfortzone komen en verder gaan, dan, of door de groep verder getrokken worden dan wat je eigenlijk zelf zou staan. Als je 50 keer een oefening moet doen, je kunt die ook door 50 keer squatten, gewoon door je benen gaan, iedereen kan dat doen, thuis naast je bed, 100 keer de pompen kunnen ook doen, maar het doet hij. Dus niemand die dat op zich doet, buiten een ding. Dus ik heb natuurlijk heel erg nodig om verder getrokken te worden en om ervoor te gaan. En mijn doel is om zo'n handstand te kunnen doen op een kettlebell. Ja. Je hebt eigenlijk stiekem gewoon de camera omgedraaid op zo'n moment? Ja. Wat zou plannen dus Nee. Ja. Toen ik voor die marathon op trainen was, wel. Dus daarna kwamen we steeds aan en ik heb sindsdien ook nog gelopen. Je hebt nooit alleen in gedaan of met een kameraad om te motiveren om te blijven gaan? Nee, ik ben 1 keer met Danny mee geweest. Om iets te gaan zien. En dat was van, cool. En sindsdien ben ik daar blijven gaan. Dus ja, je kunt dat in Antwerpen, in Leuven, in Gent en in Brussel. Dus ja, ik heb altijd een groep een trainer die daar je helpt, die je coaching geeft, die daar vooral ook oefeningen uit heeft van gewicht. Olympisch gewicht heeft, best wel technisch. Als je verkeerd doet, dan gaat het moeilijk hebben. En er wordt echt heel veel aandacht aan gegeven dat je dat niet doet. Dus je begint gewicht hebt met een stok en met een bezemsteel. Ja, en je moet eigenlijk bijna niet naar de volgende stap voordat je dat een techniek dat kunt. Meestal gaat dat beter als je er deze, ik weet niet of iemand die dat kent dat ik kan. Ik heb dat ook zo gedaan. Ja, dat valt op zich nog wel mee. Qua belachelijke outfits gaan te opstellen. Dat is ook een deel van de subcultuur ding. ook wel een beetje van backshop-cultuur. Ja, maar op een positieve manier als je gaat kijken. Nee, als je gaat kijken. Ik heb er mensen die heel breed en heel sterk zijn, maar je hebt ook degene die in Antwerpen met focus, de best, als je die ziet, dus, ja,
een lange, smalle, en die is super sterk. Ja, ik vind dat ook voor zijn gewicht, ik denk dat je 60 kilo ligt of zo, en je hebt 100 kilo boven zijn hoofd. Ja. Dat is een overheidskap of zo. Dus 100 kilo boven zijn hoofd en dan door zijn benen natuurlijk. En je ziet helemaal niet dat is helemaal niet een fitnessbal of zo. Ja, voor mensen die al heel lang niet meer aan sporten gedaan, dat wordt toch een beetje opgebouwd. Het is niet dat je direct alles Nee. Iedereen doet ook alles op zijn eigen niveau. Je begint, als je een oefening doet, 10 minuten aan een stuk, dan krijg je een aangepast gewicht en dan doe je dat gewoon trager. Ja. Je begint heel even en je merkt na 2 minuten dan. Maar je moet wel een reeks afmaken, dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Dat je elke reeks afmaakt op je eigen tempo. Al doe je maar 3 herhalingen, dan nog ga je merken dat je dat een aantal weken later nog eens doet, dat je dan 4 herhalingen kunt. En net door dat elke keer op te schrijven en te zien van, ik kon toen dat en nu kan ik dat, ga je merken dat je beter wordt. Want anders dan, je kunt er zo schoon grafiekjes van maken. En je kunt er ook zo schoon grafiekjes van maken. Dat je disciplineert maar altijd schrijven. Voelde jij als jeugdschrijver dan niet te brengen, dat dat te automatiseren zo? Dat je zo een sensorje in die bar hangt of zo, die beter voelt dat je weegt. En dus dan de operaties dat je doet, en je zijn er apps voor. Er zijn apps voor. Oh ja, maar nog te weinig. Voor Android niet, of gewoon betalen. Voor iPhone is het eentje dat je echt elke workout in kunt steken, dat dan online gecheckt wordt en dat dan niet actief meesteekt. Ja, ik wil ook de plaats van de ruststand van de gamification, dan durf voor de eigen om alles te systematiseren of zo. Ja, ook als je, je kunt er niet een profiel op wie dat er crossfit doet, maar tussen door de whole nerds. En als het niet zijn, dan worden het over. Dat is ook na een paar maanden. Dat is niet een bijna bij gelegd. Nee, om de eenvoudige reden dat je komt binnen dus en er staat wat je moet doen. En met die oefeningen kun je ook bijna eindeloos variëren. Ik doe dat nu van eind juni en ik heb nog nooit een volledig dezelfde workout gedaan. Dus je hebt altijd, je hebt basisoefeningen, maar die worden zo erg gevarieerd dat je eigenlijk, het is bijna een beetje dat je dat koken. Je hebt een eindig aantal ingrediënten, maar die kunnen combineren tot iets. Ja. Het goede vind ik dat je er zelf niet over moet nadenken, wat kan ik nu doen en waarvoor is dat goed. Je traint gewoon, als je niet komt, 2 of 3 keer in de week of zo, dan train je gewoon heel goed. Het is niet dat je in de fitness altijd op je eigen zit te werken. Ja, die spiegel is er zijn ook nergens spiegels. Dat is ook voor een ja, er is niemand die er zo te posen. Ja, buiten dan dat je tegenaan komt. Dus, op Twitter, Danny, Dennis, de chief van CrossFit Antwerpen. Dennis Moos, ik heb ontdekt dat hij vandaag ook niet hij een presentatie. Maar natuurlijk ook Tim van Jos en Nick Woord als Nilo. Zo, geen plezier met dat. En dat is nee, ik denk niet voor zeggen. Ik heb ook 2 systemen. Ik heb het geprobeerd. Ik ben allemaal in Nederland in de ja, tegen ik weet niet zo. Doen ze jij bij niet doen? Toevallig, een vriendin van mij die danst en die was een fotoshoot was en zo van dat. Even kijken zo op internet of op Instagram. En ik heb tevoren gefitness, maar dat is zoiets. Je moet